vorige keer ben ik ook uitgenodigd om samen met Lukaku te gaan praten. Hij heeft zijn schoenen aan mij gegeven. Dat is belangrijk. Ik vond dat super leuk. En vandaag ga ik hem eindelijk na zoveel maanden terugzien. Aujourd'hui, c'est un jour exceptionnel. Je me suis dormi tôt pour être en forme pour aujourd'hui. Omdat het zo'n groot stadion is met duizenden mensen, ben ik wel een beetje nerveus, maar niet zo. Belgium, are you ready for your rendezvous? National anthem of Belgium. J'étais sur le terrain avec Edenza. Je trouve ça extraordinaire de faire ça. Mon plus grand rêve, ce serait de jouer avec les Diables lors d'un match amical. Tu as demandé si tu pouvais le remplacer? Oui, et il m'a dit, allez, oui, vas-y. Ah oui, il était prêt à ce que tu le remplaces. Daarnet heb ik Romelu weer gezien. Hij was heel blij om mij weer terug te zien. Ik ook. Hij heeft gevraagd of alles weer goed aan mijn manieren. Ik zei ja. Dat is super cool. Ja. Niet iedereen kan dat meemaken. Deze dag betekent heel veel voor mij. Ik ga er voor altijd eeuwig in mijn hoofd achterlaten.